Goed? Ja, maar doe stierstekken is wel een beetje gevaarlijk. Hè. Wat ben je bepakt en bezakt, jongens? Ja, dit wordt echt mijn favoriete plakje. Nou ja, je maakt echt nog een peertegeltjes bovenop. Yes! Yes! Eeuw. Goedemorgen. En naar je vlog. Zaken had vannacht bij Beppe Klaasje geslept. Bij Klaasje. Klaasje geslept. En Ilde gaat zei naar Beppe Klaasje. Bij Klaasje. Bij Klaasje. En ik heb hem even op werk. Wat vind je ervan? Mooi. Ben mooi? Nou, dank je. Doe best echt mooi. Ze hebben hem hier nog even aan. Ik ben mooi. Doe best heel mooi. Wees een pop. Nou ja, ik moet echt van alles doen om weer even een beetje, nou ja, op de gang te komen. Mailtjes en agenda even goed checken. En we zien dat er naar je aanmelding binnen van de Chitsvlog Fruittour. Want jongens, je kunt hem nog heel tijd opjaan. Komst uit de gemeente Noord-Friesland, Karspelen of Dantemediel. Dan ken ik mij de Chitsvlog Fruitkoer en mijn gitaarkopperig ken ik bij een basisschool langskomen. Dus best toen een leerling. Dus toen een leerling uit een van die gemeenten of een master of een juf. Druk dan even op de linkje eronder en dan kies mijn boeken. Ja, en dan komt met mij een mand met fruit, hè? Fruit. Mijn fruit en een gitaar. Daar. Gitaar mee en dan show ik mijn versjes. Dan maakt ze er een heel leuke mannen van. Dus lijkt het leuk, dan kunnen we hem nog steeds op. Ja, dan kunnen we mijn boeken, zeg maar. Van de rest doet op de planning. Nou, echt al je huishoudelijke dingen. Ik ga juist een hele slag hier. Maar ik merk dat ik een beetje in oproemwoede zit. Ik weet dat Jim dat echt wel eens samen dan in één keer dan. Maar alles even echt om kan. Want staat er gewoon een stapel rommeltjes toch wel wat op. En trooster wat heen. Dus ik denk dat ik van de morgen inderdaad met werk dwalen in. En dan vanmiddag even grote schoonmaak. Zullen we een stukje zien? Nee. Dubbel. Poefie. Ja, waar is die skip? Waar is die skipke? Nee. Hoe heet die? Sean? Sean. Sean, hè? Sean skip. Hey, heel is wel leuk om bij naar Beppe? Ja. Ja, hè? Ik heb een mooi badje. Lo is er daar. Ja. En Jara. Lala. En Zaken. Sala. Zaken. Lalau. Lalau. Jara has zin in. Ja. Ach, maar staat maar een kroepie aan, hè? Toch? Poepie lala. Een kroepie van Jara, is dat een goed idee? Of nee? Lala. Poepie lala. Nou, net een poepie, een kroepie. Een kroepie. Koepie. Ja, een kroepie. Oh, valt op een kroep. Oepsie. Ambitie. Ja, hoe zit nou, Appie? Dat is hier. Ian. Dat is hier. En dat is? 1, Tegen. 2, toch? 1, 2. Daar. 1, 2, 3, 4, Wel. 5. Vijf. Dus ik zo'n hele hand is 5. De hele hand is 5. Dit is 5. Serieus, hè? Ambitie. 1, 2, 3, 4, 5. Appa. Hetzelfde. Appa. Zo, maar wat was het? Ik eet het. Nog een keer. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. 4 vingers. Wauw. 4 vingers hebben. En hoe doen we toen kom heeg? Toen kom heeg. Vier net te abonneren en te liken. En ik neem je hem bij mij. Op naar Beppe. Bye bye. Beppe! Was toen maar? Ja. Oh. Nou, maar zo krijg ik vertellen dat het zo mooi waar bleef hield dit, hè? Het is hield het zo mooi waar. Nou, wel mooi waar, hè? Zomer in Friesland. Hij de vrucht. Wat zei je toen? Maak je vrucht.
Hij die voort? Nee, hij is zo'n werkskot. Maar dan weer wennen, hè? Hij had 3 weken bij ons omstruint natuurlijk. Maar ik merk echt dat hij bij dat ik gewoon weer wennen had dat hij maas dan gewoon weer voort is. Ze denkt dat er nog steeds op bed lijkt of voort is. Maar hij is gewoon aan het werk. Ja, hij is aan het werk leven. Hij komt aan bij de koffie. Aan een bakje koffie mag hij drinken? Nee? Wat wil staan? Doe eens de vlog. En wat was vertellen? Maar zal ik wat vertellen aan de meisje? Moet je aan het skiën? Maar even zien. Ja, alsjeblieft. Zeg maar doe je meisje. Ik ga de beestjes even die in mijn jaren in Ildau. Nou, ze is even een kleurje. Wat is meidje Ildau? Ik kan echt wel een vlinderke meisje. Oh, dat is leuk. Laat maar zien jaren hoe dat werkt. Die derde was het kleurje. Zo dat wollen maar zo'n dikke stift. Ik denk het net. Ah, een beetje. Maar zien hoe mooi dit wordt, hé. Maak het jaren een vlinder. Een blauwe, hè? Doe maar blauw daar. Kan je er blauw in nou? Doe maar blauw erin. Oh, dat is echt wel leuk, ja. Mooi blomke. Goed zo, ja. Zeg, goed. Ja, maar door stiersteken is wel een beetje gevaarlijk, hè. Ja, dan kiest er trouwens niet zo goed bij, denk ik. Daar, de jaren. Is dat het blauw kleurje? Wauw. Dan wil ik met deze. Die zit net heel recht op. Geel. Lala, Yara. Lala. Yara. Lala? Nee, Yara. Zodat erbij is, Yara. Het komt ooit wel. Lala. Lala. Hoe is het dan? Iwauw. Ildau. Nee, iwauw. Iwauw? Of Ildau? Iwauw. Ja jongens, ik zal even aan het werk. Hier maakt maar een mooi kleurje. Beppe die is zo weer. Beppe had een zwembadje op voor de berg. En de subplanken. Dit is een no. Tje, daar ben je al. Oh, wat een feest! Wat ben je bepakt en bezakt, jongens? Past dat? Laat me eens zien. Een hoekje. Allebei de benen op mij. Oh, geweldig. Oh, de pomp heb ik van. Ja. Voor de subplank. Oh, mijn zal even Beppe helpen. Ja. A few moments later. Nou, de banken zwemmen en suppen. En dan zal ik aan het werk. Verschil met de blauwe, hè? Heel volle willen. Tot aanzien. Dit toetje. Daar leven schat. Oh, ik kijk het natuurlijk van die. Daar leven. Ik heb. Ontaast. Bij het jorenmandje van mij. Oh, die naait het u. Dat was net een tuut zeker. Daar leven. Tot aanzien. We hebben meteen aan het werk. Ja? Ontzo. Doei, Beb. Op naar huis, onderwerk. En dan moet er toch echt wat gebeuren. Nou, zoals ik zei, ik wil even de mail bij heljen. Dat ga ik een beetje de boel eten, de oranje 3 weken. Dus alles even checken. En even alles checken van de fruitclip, of van de fruittour, van de chitslag. Zien er nieuwe aanmeldingen binnen. En even contact lezen met die squallen. Dus dat zeker even doen. Nou ja, al dat soort dingen. En wat op mijn paard komt. Ik ga ondertussen een glaasje water. Ik ga wat yoghurt met blauwe bijen. En ja, hoe heet dat? Nee, hoe heet dat ding? Walnoten en honning uit Kroatië er terug. Heerlijk. Lekker, lekker. Nou, dan kom ik de mannen wel terug. Zo, nou, dat loopt wel even. Nou ja, zoals je hem weet, ben we aan het verbouwen. We krijgen een hele ombouwer bij ons, een badkamer, wc, slaapkamer voor ons beneden, een bikeuken.
En boven 2 slipkamers en nog een wc en een douche. Nou, dat had al aan de 2-3 maanden even stil aan, want we gingen het smoordruk maar van alles en nog wat. En nou ja, Jelke en ik wien wel even zet. En we gingen er echt even geen tijd voor om de bij. Maar we zijn van de week weer begonnen. We hebben de laatste dingen besteld. Voor de badkamer. Dus daar kan je in herinneren. Ik laat je even zien hoe het er nou uitziet. Nou, dit is eigenlijk de eerste kamer die het echt clear is. Van de ombouw. Dit is de badkamer. Nou, die hebben we al wel vaker gezien. Die is eigenlijk gewoon clear. Ilde slip je nou. Maar die gaat aans natuurlijk naar de neerslipkamer boppen. Dit komt er heel nog bij. Dan maakt het Jelke een casino met al je ruiten. Stil casino, dus dat is wel heel mooi. Je maakt nog een trap naar boven. En dan aan die kant gaat zaken sliepen. Daar komt de douche en de wc. En daar komt Ilde haar slipkamer. Dus nou ja, dat ging als laatste dan, de trap en boven. Want de BNH is nou wel een slipkamer, dus we zijn, dus dat komt wel. Nou, de wc, ik ben echt nog een paar lietse dingetjes. Eigenlijk het voertje, tegeltjes boven en hier nog een plank op. En overal wordt een gietvloer in lijn, een soort betonlook. Dat spul hebben we dus ook besteld. Dat is juist er binnen elkaar. Dat lijkt clear in de loods, dus daar doen we nog 10. Hier komt ook die gietvloer in. Komt hier een wasbakje en nou, de wasmachine en droeger. Hier komt nog een warmtepompboiler en een wetontharder. Dat is ook besteld, dus dat komt erop. Dit gaat dan voort. Ik denk dat we dat verkeeping in, want op deze hele kant krijg ik een vaste kastenwand, keukenwand. Maar je hebt een koelkast en een vriezer erin. Dus dat komt daar. Er komt hier een kapstakje, skonnen. Nou ja, dat zien we wel. Dit is niks. Maar dan dat wordt daar een mooi hoekje. Dit is uw slaapkamer. Gediend mag nog ophangen. Die gediend, weer oergediend, mag ik nog even bestellen. Ja, en eigenlijk is dat puur de gediend en de gietvloer. En ja, we hebben hier die kast, maar we vinden die warm toch wat skitterig. Dus daar willen we nog wat steviger de warm in hebben. En dan maak ik nog planken, dat ik de kleine er echt inlezen kan. Dus nog inbouwen, zeg maar, dat we dat broeken kennen. En dan de badkamer. Ja, dit wordt echt mijn favoriete plakje. Nou ja, je maakt echt nog een paar tegeltjes bovenom. En nou ja, hier is dus een tegelvloer, er komt geen gietvloer. Hier komt een glazen wand voor de douche. De lamel moet ophangen. Of zit maar de blede kont wat eruit. Ilse en ik zullen, als we thuis binnen van de vakantie, zullen Ilse en ik het badkamermeubel in elkaar zetten. Dus Ilse is heel handig, dus ik denk dat ik er gewoon wat biestje in. Maar in ieder geval, badkamermeubel, we hadden de spiegels besteld, wasbakjes. Douche hebben we van de week besteld, de kraan. Nou, het bad zullen we bestellen, maar dat wordt binnen 2 dagen leveren. Dus dat is net handig, dan zit het hier. Dus zodra het alles zeg maar saffier is, dan bestellen we hem en dan is het er binnen 2 dagen. Want we maken er alles mee heen en dan beschadigt het juist misschien een zit het dus in paard. Dus die bestellen we echt op het laatste moment. Maar wat ga ik dat zien? Super, super. Dus ja, we binnen weer back to business. En zoals ik zei, we zijn al een jaar plangas dwaande west. En het weer gewoon even dat we zijn wist. We hebben alles wat we nodig hebben. Het is mooi waar. Want boetenom had ik nog wat planken. Dat heb ik besteld. Maar we zijn even thuis zelf komen. En dan geef er nou weer vol goede moed chillen. Dus de laatste loodjes. Je weet het zwaarst, dat weten we. En wat krijgen we nog meer? We krijgen je boeten echt nog even. Binnen krijg ik lamel. Die ging je sa. En boeten komt van Kortenstiel nog een soort. Ja, een beetje luxe flexie, die kunnen iepen tegen, zeg maar. Dus dat komt boeten om. Dus een beetje vaste hoe gaan we alles nog in het zink zetten. Hier om serhinnen. Dat is al je verrotten. En ook dat werk, het houtwerk, wordt al je vonktig zink. Dus al je, we hadden het tot 2 keer op in het hout zetten. Maar elke keer verrot het dus weer. Dus we zijn, dan loopt het ook mooi bij het nieuwe gebouw. Daar hebben we ook zink op. Dan past dat er weer mooi bij. Dus ja, we zijn nog net klaar, maar er komt best schat in de zaak. Dus ik neem je hem ook weer mee in de verbouwerij. Ja, zoals ik zei, ik ga nogal opruimen worden. Dus ik ga juist hier beneden al van alles dienen. Die slipkamer lijkt nog wat brul, dus dat wil ik echt even aan de kant. Maar ik begin even boven, daar heb ik de airco lekker rond, jas. En dan even door de klingen heen. Want zoals ik zei, de kastenwand die we waren, zouden we ook alles echt mooi overzichtelijk haken. Dan kijk even zien wat haak en wat heb ik nodig qua ruimte. Dus dat hier kan ik in de hollen.
Dus ik zal wat opruimen. Yes. Ja jongens, het maakt eerst op zijn malst voordat het weer beter wordt. Ik ga score alle kleren even uit de kasten. Lees ik hier even deel. En dan zie ik zien van wat broek... Oeh, een neefje. Pak op. Wat... Hey, wacht. Yes! Yes! Eeuw. Eeuw. Oké, goed. Gaat van daar naar elkaar. Nou, ik zal eerst mijn handje, maatje. Eeuwies! Later. Ik ben er weer, weer fris en fruitig. Maar ik denk die moet even deer, want die beesten die prikken heel nog lekker. Nou, die... Oké. Nee, het moet eerst op zijn mals. Dus ik pluk alles uit de kasten bij. En dan check ik van, hey, wat ga ik het al rond hier? En dan gewoon in alle... Nou, in de winter, juist, maait iets simmer. Dus dan wist ik ongeveer, nou, wat draag ik wel, wat doe ik net om. En de rest gaat in de humanenbak of naar Jelle en Jannie. Die heeft verzamelen spul. Dus ik denk maar al uw kleren aan. Wat hier al heel uit komt alweer is nog van de vakantie en van het wasrek af, zeg maar. Dus nu zal ik dit ook nog even checken. En dan skiften. Heerlijk. Ik hou ervan. Alles wel lekker. Als het, zeg maar, het huis opruimen is, dan is het in mijn holle ek opruimen. En ja, ik merk wel, ik ben altijd wel van netjes, maar doe stappen toch als het hut, maar als gauw weer wat in een kastje daar of gauw wat bovenop en dan wordt het uiteindelijk toch rommelig. Nou, daar ben ik gewoon heel onrustig van. Dus ik ga even lekker alles opvouwen, uitzietje. En dan hoop ik dat ik wel lekker zon ben. Maar dat krijg ik vers op. Ik zal het opruimen. Die bent te kwad, weet ik. Oh. Dus die zal ik, nou ja, ik denk dat ik alles met een poedertrouw of nog niet een witte die het onherkent. Maar ik denk dat het al gewoon in de poeder gaat. Die groeit als koolzaken, dus het is echt net leeuwen. Maar ik denk dat het alle wel... Deze twee die kennen wel, denk ik. Altijd gewoon een jogging broekje. En dan leuk die Bobby Bepperdeel met iemand. Nog een naaie spiekerbroek, die past wel. Een traaie spiekerbroek. Geen krijg, denk ik. Traai. Deze die vind ik dat wel leuk van de rockabilly. Nou, is heel dan ook nog te grut, maar daar word ik net voor. Dat vind ik wel leuk. Die houden we. Kooltruien. Ja, die ben ik ook te liedje. Past net meer. Nou. Oh, het sluit nog een stapel. Nog een stapeltje hemdjes. Dat past wel nog, denk ik. Ja. Hier nog weer de hemdjes. Zo. Nou, dan haak ik dus die hele kast leeg. En nou, dit is sowieso al je te liet, dus dat ging dan uitzuttelen. Nou, zo ging ik al uw kasten bij van Jelke, van mij, van Ildau. En dan roemt het aardig op. En dan ga je een beetje oerzicht. En als je alles even door de hand doen, dan weet je weer even wat je gaat. Dan denk ik van, oh ja, die ga ik nou. Dus ja, ik ga nog even verder. More moments later. Tadaa! Nou, is het weer oerzichtelijk, weet ik weer wat ik ga. Derde sportklingen. Je nog wel wat trainingspakken. Zwembroeken, hemdjes, shirtjes, broeken, kwartenbroeken. Ja, er ben van die zachte kwartenbroeken, zeg maar, truien en joggingspakken. Nou, one done, 3 to go. Zo, zaakjes in bed, dus we gaan naar bed. Geen klein uitvouwding. Jelke Mien is klaar, dus ben ik tevreden hoor. Tja, alles ophouden. En voor Jelke. Oh, wat ben ik blij dat we aan en gewoon een kast hebben. Want het is wel wat behelpend, maar ik ga het weer van de bril. Dit is al je nog spul, dat ik ook nog even naar skiften beneden. Ik ga naar beneden. Het is wel lekker trouwens, de aircoach zit om, had ik wel wat. Ja, ik zal dit lijst nog even aan en dan luw ik het boel. Nou jongens, ik ben weer bij met het werk. Ik ga er boven alle kleren door de handen houden. Deze maand kan voort. Ik zit uitzuttelen even misschien nog naar meesten die het broeken kennen. En ons gaat het naar Jelle en Jannie en ons in de humanenbak. Dat het weer een tweede ronde mij kan. Dus ja, een heel tevreden gevoel. Alles lekker om kant. Opruimen, weer een beetje witte, was al je haast. Heel volle, volle. Dus ja, dan maak ik nog maar eens even. Het gaat vierste volle spul. Dan ga je altijd, dan weet je het niet meer wat je gaat. Dat is net best. Ik
Nou, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via net het chill app te downloaden voor op je tablet of telefoon. Want na je vlog.